Zin in? Zeker. Oké. Nou ik? Ja, klaar met rijden. Dan gaan we een rondje stappen. Kom maar, Rijntje. Goed in. Oh. Hallo. Ho. Ho. Daarom moeten we nog even stappen. Kom maar, dames. Hey. Yvonne is daar. Kom. Kom, Rentje. Kom dan. We staan buiten. Gezellig. Goed zo. Hij zit op. Ja, kun jij deze even vasthouden? Nou, oké, ik sta achter eraf, dan kan ik... Wil je wel een film? Oh ja, wel. Ziet er wel mooi uit. Dat is mijn sister. Yay. My lovely sister. Jacqueline. Jacqueline. Jacqueline Horzier. Ja. Doe jij, dan weten we de achternaam. Oh, mag dat doen? Jawel.
zeggen. She looks a lot prettier in that nice dress. Than you in your old photo. Ja. Ja, dat is wel goed Engels, toch? Ja, dat... En dan met het. Met een mestral blondje. Van een mooie midden. Ah. Dit is eigenlijk vrouwenwerk. Het is de moderne tijd 2020, hè? Dat zou gebeuren. Ja. Emancipatie. Ja. Een stukje. Doe je dat gewoon? Ja. Oké. Zo is het. Laat maar in. Werkt wel. Ja. Zo, dat doen we dit. Goed zo, ja? Draaien naar achteraf, denk ik. Was de cap al op? Ja, cap op. Goed zo. Ah.
Goed zo, Rijntje.